Moet ik heel eerlijk zeggen, ik ben er nog nooit geweest. Hi, ik ben Jurike. Ik ben zangeres en ik maak boerenrockmuziek. Mensen kunnen mij kennen van de Headliner. Ik val op hele vette boeren, daar heb ik mijn hart aan verloren. De Headliner, dat is een zangwedstrijd. En diegene die wint, die staat volgend jaar bij de Vrienden van Amstel Live. Ik kom uit het oosten en ik ben opgegroeid met de Bukkers. En met Normaal. Ik vond het hartstikke tof en ik vond countrymuziek fantastisch. En ik dacht, Nederlandse country, let's go. Nummer Sex Bierum is tot stand gekomen toen ik een schrijfsessie had in Franeker. En toen reed ik over de snelweg en toen zag ik Sex Bierum. Toen moest ik stiekem heel hard in mezelf lachen. Toen dacht ik, daar moeten we wat mee doen. Ik hou van seksbieren. Het dorp zelf heeft er verder niks mee te maken. Moet ik heel eerlijk zeggen, ik ben er nog nooit geweest. Dus, ik ben wel geboekt dit jaar voor een dorpsfeest, dus dat is top. Het is een dorp, toch? Ja. Morgen. Ik denk dat ik binnenkort daar eens even het café in ga. En als je zou moeten kiezen, vette boeren of seksbieren? Als je het letterlijk neemt, dan heb ik toch liever seks, bier en rum. In plaats van een vette boer. Ik vind seks, bierum een beetje een soort van in de blote kont idee. Dus ik hoop dat hij helemaal door zijn plaat gaat dit jaar op de Zwarte Cross. En heb je ook al een keer een blooper meegemaakt? Mijn hele dag bestaat uit bloopers. Qua optreden is denk ik toch wel dat ik een microfoon niet goed kon vasthouden. En dat hij gewoon regelrecht het publiek in ging. Gelukkig niemand bij gewond geraakt, maar het is me wel gebeurd.